Daar zijn we weer. Dit wordt, even kijken, dit wordt denk ik 94 of zo. Even checken hoor. Kost echt maar een seconde hoor. Om al die feiten over de MH17, om dat allemaal onder ogen te zien. Is zo. Oh, 96. Dit wordt 96. En dan de 13e uitzending over de MH17. En deze uitzending die je hier ziet. Een info doen? Nou goed, deze ga ik publiceren. Die moet nog wel helemaal bewerkt worden en zo. Dat gaat tot en met hoofdstuk 5. En dan denk jij gelijk van ja, hoofdstuk 5 van wat? Nou, hoofdstuk 5 van dit. Dit is pagina 30 waar we nou zitten. En even terug naar het begin. Hoofdstuk 5 van dit. Is een, deze tekening. Dit is ja, geweldig gewoon. Zo'n mooi plaatje dit. Hè. Kun je bijna tranen van in je ogen krijgen. Het 43ste rapport. Van de Commissie van Toezicht op de Inlichtingen en Veiligheidsdiensten. Al deze pagina's heb ik al besproken. Die heb ik allemaal echt uren. Kijk, dit is ook heel erg lang. 38 pagina's. Dat heb ik allemaal gedaan. Allemaal leugens. Allemaal liegen. Allemaal. Onzin. En in de vorige uitzending heb ik dat duidelijk gemaakt, dus dat hoef ik nu niet te doen. We gaan nu het hebben over het liegen in hoofdstuk 6 en verder. We hebben nog maar 8 pagina's te gaan en mijn bier is bijna op. Dat is een mooie fok. Dus heel lang kan dit. Ik weet niet of ik dit af kan gaan krijgen. Ik wil het eigenlijk wel. Eigenlijk wil ik van dit document ook af. Ik heb Marianne Vaatstra. Die 2, 3 documenten. En er is een ding met de waarheid spreken. In het Oude Testament. Daar staat. Je mag geen valse getuigenis afleggen. Dat is een consensus. Liegen, waarmee, ik zie dat iets anders, hè, maar liegen, dat is gewoon een leugen vertellen. In principe, als jij zegt, ik weet hoe het zit, dan lieg je. Aristoteles, bijvoorbeeld, de leraar van Alexander de Grote, die heeft gezegd, er is morgen een slag bij Carthago, of er is morgen geen slag bij Carthago. Op dat moment was Aristoteles aan het liegen. Dat was logica. Liegen, lachen misschien ook wel, maar leugen, logica. In principe, als een mens gaat praten, dan zit hij te liegen. Dan is hij gewoon. Ik heb de wijsheid in pacht en vandaag jullie gemeente. Of weet ik veel wat. Je liegt altijd. Maar dit is iets anders. Dit is liegen met een doel. Er is een in de Bijbel, daar staat de begeerte voor geld is de wortel van het kwaad. En er wordt gewoon gezegd, geld is de wortel van het kwaad. Kijk, dat laatste is een leugen. Want in de Bijbel staat de begeerte voor geld is de wortel van het kwaad.
Het zijn hele kleine woordjes die het verschil maken tussen de tekst, de informatie, de input, wat mij betreft. Er is input en dat is gewoon input, dat is gewoon informatie. Dat is dat zijn mededelingen en die kan je gewoon, net als ik je gevechtstenu aandoet, hè, dat zijn dingen die kloppen en die voeg je toe aan jezelf. Dat is helemaal niet erg. Het punt begint als mensen dus informatie gaan geven om jou op het verkeerde been te zetten. Ik zeg ook wel eens iets tegen mijn dochter dat ze niet helemaal begrijpt. En dat ze 3 dagen later aan me vraagt van, pap, je zei toen dat en hoe zit dat nou? En dan zeg ik haar gewoon hoe het zit. En zij heeft altijd haar eigen gedachten over dat wat ik bedoel. Want zij snapt dat ik elke dag lieg. Maar ze kan altijd naar me toe komen en om verheldering vragen. En ik bedoel het niet kwaad. En deze mensen wel. Want die hebben er 200 van ons plus 100 anderen eventjes gedowned. Om het maar even op z'n down syndromes te zeggen. Neergehaald. Inclusief tante Jo. En dit zijn geen aardige mensen. Dit zijn onze vijanden. Dit zijn de mensen die ervoor zorgen dat de BTW binnenkort naar 73% gaat. En beschouw mij niet als een onheilsprofeet. Doe mij dat alsjeblieft niet aan. Please, please. Ik smeek op mijn bloot in een hoek lachen. Ik kan niet volhouden. Kom, we gaan lekker voorlezen, ja? Conclusies. Waarom staat er conclusies eigenlijk? Conclusie is het toch, want we wilden weten wie heeft het gedaan. Nou, kennelijk is dit dus weer zo'n klassieke van, we hebben van alles onderzocht en we hebben vastgesteld dat er noodzaak is tot verder onderzoek. Dus geweldig is dat, hè. Ze gaan hier gewoon vragen om meer geld. Hieronder volgt de beantwoording van de onderzoeksvragen. Ik vertaal het onmiddellijk, hè? Ik kan het echt niet. Dit ga ik niet voorlezen. Dit is echt te erg. Hieronder volgt de beantwoording van de vragen. Oh, mooi. In de conclusies gaan ze zeggen. Nou, je vroeg dit en je vroeg dat. Nu krijgen we het antwoord. En dan vragen A en B, die worden nog even herhaald. Want ja, kijk, ze beschouwen. Kijk, zelf zijn ze volgens mij. Hebben ze niet echt. Ja, zelf hebben ze denk ik geen cognitief. Hoe noemen we dat? IQ-vermogen of zo. Want die ambtenaren, die doen maar wat. Ja. Die kijken gewoon van, heb ik de komende maand ook nog 6.000 euro netto? En trouwens, hoe zit het met die pensioenvoorziening? Want ik heb gehoord van, dat ik zo dadelijk niet, als ik met pensioen ga, lekker naar Egypte kan. Dat is alles wat die ambtenaren doen. Maar ze lullen gewoon mee. En ze denken dus dat wij net zo stom zijn. Alsof ik niet weet dat er 3 onderzoeksvragen gesteld zijn, namelijk A, B en C.
En die drie vragen die staan aan het begin en die ga ik nu niet terughalen. En dat zijn vragen in de zin van formele structuur. Okay, oh, die is er weer zo. Wat raar is het toch? Dit is weer één zin. Misschien is het gewoon een bug in Microsoft Word. Het zou me niets verbazen. Want als er een team is dat geen software kan schrijven, dan is dat die club van Bill Gatjes. Het zal Microsoft Word wel zijn. Want in Open Office was je dit niet overkomen. En als jij gewoon HTML getypt had en een beetje gewoon oplette. Jij lekkere brunette. Zo'n brunette, dat is gewoon een secretaresse, weet je maar. Die moet 4-6 uur per dag werken, that's it. Maar dan wel eventjes een normaal type, ja. Gadverdamme, de luie mens. Oh, kijk, dit is hier weer de AIVD, respectievelijk de MIVD. Kijk, hier wordt het weer afgekort. Ja, dat kan ik niet aanwijzen nu, maar hier staat RESP. Maar in de vorige pagina stond respectievelijk. Dus wat is de formele structuur tussen onze jongens? Met betrekking tot het informeren over dreigingen. En want een veiligheidsdreiging, ik weet niet wat het verschil is tussen een dreiging en een veiligheidsdreiging. Sorry hoor. Oh. Goed, ze herhalen die vragen dan nog. Oké. En dan welke zijn de concrete activiteiten? Dit is ook weer zo'n rare zin. Dit moet een bug zijn. Dit is een bug in Microsoft Word. Welke zijn de concrete activiteiten van onze jongens? Wacht even. Bij het uitwisselen. Wat hebben onze jongens gedaan? Wat hebben onze jongens verteld? Wat hebben onze jongens verteld? Fijn. Nou, de ene kant van onze jongens, dat is de AIVD, die heeft een veiligheidsbevorderende taak die mede is gericht op de veiligheid van de burgerluchtvaart. Die jongens ontplooien verschillende activiteiten. Ja, verschillende. Dus dat zijn er momenteel is het 1, 2, 3, 4. Dus er had gewoon kunnen staan, de dienst ontplooit 4 activiteiten. En onze jongens, de ene team dan, het A-team van onze jongens, die neemt deel aan verschillende overlegstructuren. Ja. Voor de Vrij Mibo. Of de Vrij Miblo. Dat zag ik ook laatst. Op vrijdagmiddag ga je niet alleen borrelen, maar ook blowen. Lekker hash roken. Op onze kosten. Deze afkorting klopt dus niet. Want deze term is eerder geuit. Dus ze hadden gewoon BPVS. Dit document heeft niet tot taal om ons te... bij herhaling te leren dat het platform beveiliging en publieke veiligheid Schiphol dat het BPVS heet. Daar gaat het toch ook helemaal niet om. Het gaat erom, er zijn 200 van ons die zijn de pijp uit. En wie heeft dat gedaan?
onze jongens, de helft van het team, de AIVD, onze jongen, de helft van onze jongens, die rapporteert aan de coördinator. Oké, dat is mooi. Dus dreigingsanalyses, ja. Ook voor de burgerluchtvaart, misschien ook wel voor de marine, weet jij veel. Straks wordt er een of andere, zo'n schip ook alweer, zoals de Titanic. Ja. Dat is dan geen luchtvaart, dat is dan een burgerzeevaart, denk ik. Je hebt natuurlijk ook een burgerwegvaart. Je kan natuurlijk ook bommen gooien. Ja, baba. Onze jongens onderhouden daarnaast onze jongens praten daarnaast met heel veel andere mensen. Zoveel, dat kunnen we niet benoemen. Namelijk een uitgebreid relatienetwerk. En ongeveer kunnen we zeggen, dat heeft te maken met de burgerluchtvaartsector. En met de Nederlandse luchtvaartmaatschappijen. Niet met Maleisische of zo. Dat vinden we niet belangrijk. Het is ook heel belangrijk, dat als jij dus een Nederlander bent. En je denkt van, ik betaal mijn btw voor iets wat zinvol is. Alleen maar vliegen met de KLM. Want Malaysia Airlines of een andere, die gaan ze echt niks vertellen. Dat is wel duidelijk, hè. Aan de luchtvaartmaatschappijen, dat zijn dus de Nederlandse luchtvaartmaatschappijen, verstrekken onze jongens gegevens als daarom gevraagd wordt. En je mag ook aan onze jongens vragen of er sprake is van een dreiging. Dus je mag de AIVD, dus onze jongens, die mag je altijd bellen en vragen. Ja, ik ben piloot van Hakashima Airlines en ik heb de volgende vliegroute. Is dat veilig? Ja. Nou, dan zegt de AIVD, heeft u 5 seconden? En dan krijg je gelijk antwoorden. Je mag ook opbellen. Ik heb de volgende vliegroute. Maar zijn daar soms bukraketten? Of iets waar ik rekening mee moet houden? Ja, misschien heb je een piloot die dan denkt van, nou, als er een bukraket komt, een gewaarschuwde piloot, die telt voor 2. Ik ontwijk die bukraket wel, hoor, om de kerosine te besparen. Onze jongens delen als onze jongens een concrete dreiging zien, dan worden jullie gewaarschuwd. Ja, dat is mooi. In de Oekraïne, daar was geen concrete dreiging, want we wisten namelijk helemaal niks. En we waren bezig met die politieke, ja, het was vooral Rusland, hè. Die was aan het uitbreiden en aan het annexeren. En meer niet. En er was geen enkele reden om te denken dat je neergehaald zou kunnen worden boven dat gebied waar al die wapens zaten. Met bukraketten in Oost-Oekraïne van de Oekraïnse regering. En het oosten van de Oost-Oekraïne, daar stonden die bukraketten van de Russen. Ja, daar kan je gewoon overheen vliegen. Gewoon geen enkel probleem. Was geen concrete dreiging. Hè.
Kijk, je vliegt met een vliegtuig boven een gebied waarvan twee partijen bukraketten klaar hebben staan. Met een aantal doorgesnoven idioten. Totaal helemaal onder de drugs of zo. Ik zou anders niet weten waarom je een bukraketinstallatie gaat bedienen trouwens. Hoor. Maar... stomme dingen. De militaire tak, want de algemene tak, die heeft dus een die heeft dus één antwoord, namelijk conclusies. De algemene tak, die hebben dus vier conclusies, maar nu de militaire tak, en hoeveel conclusies heeft die? Nou, dit is dus het laatste. Prachtig man. De militaire tak heeft vanwege zijn militaire gerichtheid. Oh, ik vind het wel mooi dat de militaire tak, die heeft dus een militaire gerichtheid. Oh, ja, ja. En dat is geen veiligheidsbevorderende taak. Aha. Oh, dat is fijn dat ik dat weet. Dus aan die jongens hebben we helemaal niks. De militaire inlichtingen en veiligheidsdienst heeft weletwaar een hoofdletter V in de afkorting, maar dat is niet voor veiligheid. Hè? Dus de militaire inlichtingen en veiligheidsdienst, waarvan veiligheids geen taak is. Dus het is de MID. Dit is de militaire inlichtingendienst dus. Ja, noem het dan ook zo. Die mede gericht is op de burgerluchtvaart. Ja, ja, ze hebben gewoon geen veiligheidsbevorderende taak. Dat staat hier. En dat je geen veiligheidsbevorderende taak hebt die ook gericht is op zoiets als wat er gebeurd is met die 200 dode Nederlanders, afgerond dan, hè? Of 200. Oké, dus, ik vind het prima. Ik vind ook echt een reden om iedereen die bij de MIVD werkt per nu gewoon de uitkering te stoppen. Gewoon een keer een contractje sturen. Van een bon, van bij deze krijgt u geen maandelijkse toelage meer. Is gewoon afgelopen. Dat zou ik zeggen. Ik snap niet waarom deze mensen dit soort documenten mogen maken. Daardoor heeft de militaire inlichtingendienst een beperkte rol bij deze sector. Oké. Bij welke sector? Eigenlijk? Het beschermen van Nederlanders? Dus, ik snap het al. Nee, ik begrijp het helemaal. Wij betalen zo dadelijk 173% BTW. En dan gaan de MID, die gaan de Luxemburgers informeren. Maar niet voor ons. Geen sprake van. De militaire inlichtingendienst, want die V kan je gewoon wegschrappen. Ik kan deze hele uitzending overnieuw doen, hè? Want die V die slaat nergens op. Geen staat hier. Geen. Dan kan je die V er mooi uit weghalen. Maar op drie manieren. Okidoki. De MID. Rapporteert op verzoek van de NCTV. Oké. Dat snapte ik al. Want de NCTV is het toezichthouder. Maar de MID
die als de NCTV iets vraagt, dan geeft de MID daarop antwoord. Hè? En dit is weer één zin, oké, dan maar niks. Ja. De MID, oh mijn computer gaat echt helemaal uit zijn dak. Deze streepjes hoor je niet. Nou, maakt niet uit. De MID zegt, even kijken, deelt ongevraagd informatie die wijst op een concrete dreiging tegen de burgerluchtvaart met de NCTV. En de AIVD die deelt ongevraagd informatie met de Nederlandse luchtvaartmaatschappijen en met de NCTV. Ja, maar de NCTV die krijgt dus twee keer bericht. Dus de AIVD die weet wat en die belt de NCTV. En de MIVD die weet hetzelfde en die belt ook de NCTV. Ja, voeg die twee diensten samen. Doe niet zo moeilijk, man. En niet de Nederlandse luchtvaartmaatschappijen. Want het ging niet om een Nederlandse luchtvaartmaatschappij. Met een stoute piloot. Die over een oorlogsgebied vloog. Het ging om een Maleisische luchtvaartmaatschappij. Kijk, liegen is een kunst. De militaire inlichtingendienst, die V, die hadden gewoon tussen weg, want ze gaan niet over geen veiligheidsbevorderende taak, dus dan mag die V, die mag hier gewoon uit weg. Heeft informeel contact met de KLM, de KLM, de Koninklijke Luchtvaartmaatschappij. Binnen deze relatie, gadverdamme, wat een Nederland. Binnen deze relatie, ja. Zijn er orgieën plaats of zo? Bah. Binnen deze relatie verstrekt de militaire inlichtingendienst op vraaggestuurde basis informatie uit zijn onderzoeken die van belang kan zijn voor de veiligheid van de burgerluchtvaart, waaronder de veiligheid van vliegroutes. Zo de knetter. Dus met de KLM, wat ze hebben afgesproken, dat de militaire inlichtingendienst, die niet voor de veiligheid is, die hebben geen veiligheidsbevorderende taak of zo. Maar die gaan wel af en toe lekker borrelen. Met de jokers van de Koninklijke Luchtvaartmaatschappij. Hey, Klojo, hoe gaat het met jou, jongen? En dan gaan ze misschien golven. Of lekkere wijven kijken op het terras of zo. Ik weet niet waar die mensen van houden. Maar dat is gewoon informeel. Het is gewoon een terrasje pakken. En dan kijken wat je wilt drinken. En een beetje zeiken tegen die ober van het bier is me iets te koud hoor. Het volgende biertje mag iets meer 8 graden Celsius. Want wij zijn namelijk van de militaire inlichtingendienst. En we hebben momenteel informeel contact met de KLM. De Koninklijke Luchtvaartmaatschappij. Hey ober, schiet eens op. Leer mij die jokers kennen. Informeel contact. Waar haal je het lef vandaan? Even kijken. Want deze, oh ja, hier maak ik een nieuwe van. Oh nee, misschien kan ik hem afmaken. Er waren dus 3 vragen. A en B hebben we nu gehad. Dat was allemaal heel duidelijk. In principe is alles staatsgeheim. We kunnen niks zeggen. En trouwens, we wisten ook helemaal niks. We gingen er zonder meer vanuit dat dat ene vliegtuig boven de Oekraïne, dat vloog gewoon te laag. En dus kon het door een, wat was het nou ook alweer? Een mandat of zo, een mandam.
Een of andere, ja, een ding wat je gewoon, die kon in principe door iemand, één soldaat, met een ding op zijn rug, een matnam was het? Matsam? Wat was het nou ook alweer? Er waren alleen maar, en als je alleen maar afweersystemen voor, tegen de 6 kilometer. Dat was het. Nou, en wij vliegen op 10 kilometer gemiddeld. En wij mogen afdalen tot 6 kilometer, weliswaar, op verzoek. Maar in principe vliegen wij op 10 kilometer. Dus nou, wat kan ons overkomen? Er was geen enkele reden om dat risico niet te nemen. En nu is het fout gegaan. Ja, nou, niet zeiken. Hè? Wij zijn de regering. Wij maken gewoon het document wat bestens vol staat... met typfouten, spelfouten, stijlfouten en intentiefouten. En intentie is met een S. Want dat heb je ook. Je hebt intentie met een T. Dat betekent je bedoeling. En intentie met een S. Dat betekent dat wat jij wil zeggen. Ja, ik ben bij de Jezuïeten geweest namelijk. Ik weet waar taal over gaat. Kosten een patiënten, daar heb ik echt voor betaald. Maar daar heb je ook wat. Net als met een Mercedes. Een Mercedes is duurder dan een Renault Clio. En daar is een reden voor. Onderzoeksvraag C. Gaan ze weer de vraag herhalen? Nou, dat slaat helemaal nergens op, want dit is denk ik de... Nou, het is de zoveelste keer dat die vraag gesteld wordt. En het zijn twee vragen. Want hier is dan een vraagteken. En daar nog een. Welke informatie hadden onze jongens voor het neerstorten? Hebben zij dat... doorgebriefd. Dat is dan hier. Welke informatie hadden onze jongens voorafgaand aan het neerstorten? En welk deel hebben zij gedeeld? Van die informatie. Ik heb deze vraag al een paar keer moeten voorlezen in deze broadcast of screencast. Wat wisten wij voorafgaand aan het neerstorten? En is dit doorgegeven? Dat is het. Wat waren de overwegingen om dit wel niet te doen? Wat is wel niet? Is dat Nederlands? Om dit wel gedeeld door niet te doen. Deze vent die moet cocaïne gehad hebben. Ik geloof dit echt. Of speed. Dit is een kerel die heeft dit geschreven hoor. Wel gedeeld door niet. Wel, dat is 1. Niet, dat is 0. 1 gedeeld door 0 te doen... Squeeze me. En dan komt het antwoord. En wat gaan ze dan doen? Die klojo's. Dan gaan ze gewoon dezelfde tekst. Hier. Dit is dezelfde tekst. Nu word ik boos. Nu word ik echt helemaal pissed off. Dit is een fucking dezelfde tekst. Hoppakee. Welke informatie hadden we in onze Oekraïne? En kijk, en daar stopt hij, ja? Hop, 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 hop. En dan krijgen we deze.
Ik hoop dat jullie dit kunnen lezen. Dit is letterlijk dezelfde tekst. Het is absoluut dezelfde tekst. Ik kan hem nog even overschakelen, want ik ben niet gek namelijk. Deze lullo's wel, maar ik niet. Sissen hem. Ziet je hem? Ja, de vraagteken, dat doet er niet toe. Die kan ik weghalen. Nu naar de letters kijken. Ik weet niet of ik dit groter kan maken, maar het, ik hoop dat jullie dit kunnen. Ik ga dit font niet veranderen, want dit is mijn. Dit heb ik nodig voor mijn werk. Maar dit is gewoon precies dezelfde tekst. Hoppakee. Onderzoeksvraag C. Dit is dus deze tekst. Hoppakee. En het antwoord is nog een keer. Dit heet liegen. Begrijp dat. En degene die liegen, die mag je van mijn vader onthoofden. En dat bedoel ik metafysisch. Je mag, mijn vader stelt het op prijs dat je dit soort leugenaars niet de baas laat zijn. En dat wordt moeilijk, dat begrijp ik ook wel. Want hoe ga je zo'n leugenaar als Ivo Opstelt de les lezen? Dat wordt toch een gedoe, jongen. En een Marcel van Dam. En een Sonja Barend. Om de beerput. Dat gaat stinken, jongen. Jongen. Ja, ik ben op cursus Syrië. Jongen. Ik ga heel veel met Syriërs om. Is mij geadviseerd door mijn leraar Syriërs. Tegen mij zei van, ja, je dictie is nog niet helemaal dat, maar als je nou meer met Syriërs omgaat, dan krijg je iets meer gevoel daarvoor. Maar een battle gaat dit wel worden. En dan heb je twee keuzes. Of je wacht tot ik onder de zoden lig, glimlachend, hè, met mijn skelet, met mijn skull en bones, want mij maken die jongens echt de pis niet lauw. Ik ga rustig aan de andere kant van deze wereld liggen en dan kijk ik naar jullie. Of je zegt, nou Perry, het is eigenlijk wel verstandig wat je zegt. Zou je mee willen helpen om er iets aan te gaan doen? Nou, dan kan ik jou vertellen. Dan, dan ga ik lachen. En denk ik, you are my friend. En wat gaan we doen? Gaan we ze pakken op... ja, waar gaan we ze pakken? Ergens in Leiden of zo? Of in Rotjeknor? Met een teringgang Rotterdam. Onderdoor. Met een teringgang Rotterdam onderdoor. Haakje open. Metro. Haakje sluiten. Dat is correct Nederlands. En ik ben een fucking Nederlander met Vikings bloed. En dat mijn voorvaderen ooit blablabla. Ja, dat maakt me geen donder uit. We waren goede kerels. Ik bedoel, die spraken de waarheid. In ieder geval mijn opa sprak de waarheid. Mijn opa fokte niet. En deze lui wel. Bij onze jongens voor het neerstorten wisten onze jongens het volgende. Dat staat hier. Voor het neerstorten wisten onze jongens, dit is het neerstorten.
Voor het neerstorten wisten onze jongens, dat waren deze dus, het volgende. De volgende informatie aanwezig over de veiligheid. Voor zover relevant, dat is allemaal boekrap. Voor het neerstorten wisten onze jongens het volgende. Nou, wat wisten wij? Helemaal niks. Er waren geen aanwijzingen. Niks. De Russische krijgsmacht en de Oekraïense krijgsmacht hadden wel de capaciteit en potentie om een burgerluchtvaartuig op kruishoogte te kunnen treffen. Ze hadden echter niet die intentie. Oh ja. En waar blijkt dat uit? Ik zou dat wel willen weten. Ja, soms gebeuren dingen en dan zegt iemand van ja, ik wilde dat niet doen. En dan heb ik altijd een vraag bij. Want zo iemand heeft het wel gedaan. En hoe kan je nou weten dat ze niet de intentie hadden? Ah, het zal wel. Er waren geen indicaties dat zij activiteiten. Oh, dit is erg. Ik wil nu een citroen bavarois. Gewoon, alsjeblieft. Dit hou ik niet vol. Activiteiten, bijvoorbeeld voorbereidingen. Zo, de knetter. Dit is toch geen Nederlands, mensen? Hier word je bij de neus genomen. Er waren geen aanwijzingen dat de separatisten de capaciteit hadden de burgerluchtvaart op kruishoogte te raken. Okay. Maar ze wisten dus wel dat de separatisten dat misschien mogelijk zouden kunnen doen. Ik heb ook geen capaciteit om de burgerluchtvaart op kruishoogte te raken. Ik ben Perry Franciscus Martinez Winkel en ik woon op de Rodeburgstraat, -3. Ja, ik heb dat ook niet. Maar bij mij is dat geen probleem. Maar bij die separatisten dus kennelijk wel. Ze wisten gewoon helemaal niks. Daarnaast waren er ook geen indicaties dat zij zich tegen de burgerluchtvaart zouden richten of dat zij activiteiten zouden uitvoeren die hierop voerden die hierop waren gericht. Hey, dat lijkt me ook wel. Dat zou een rare boel zijn. Want die Oekraïners die wilden gewoon weg van de Sovjet-Unie. Want die hadden 2, 3, 4 miljoen van hun opa's en overgrootopa's en nog ouder allemaal laten verhongeren. En ze waren blij dat de boel aan elkaar stortte. En die stomme Gorbachev, of heet die Gorbachev, met zijn wijnvlek op zijn voorhoofd. Die vieze, vuile pausvereerder. Want ik hou niet van pausvereerders. Ik ben de Vicar of Christ. En niet zij. En ik heb gewoon helemaal geen belastingdienst die mij gratis geld geeft en zo. Maar ik ben de Vicar of Christ. Ik ben zijn plaatsvervanger. Ik ben de antichrist. En ik zou willen dat jullie dat ook worden. Een plaatsvervanger van Jezus. En een vertegenwoordiger van de Heilige Geest, die ook de trooster heet. In plaats van deze vieze, vuile leugenaars.
Kijk, er is echt een heel groot probleem met liegen. Dat moet je goed begrijpen. Dat gaat echt niet goed. Ik heb er met mijn neus bovenop gestaan in mijn persoonlijke omgeving. Dat de moeder van mijn kind tegen mij zat te liegen. En toen kwam ik erachter en dan zat ze me uit te lachen. En denk je dat mijn dochter dat leuk vond? Denk je dat? Ik dacht het niet hoor. Mijn dochter heeft daarvan gejankt, jongen. Janken. En dat is nog maar het persoonlijke niveau. Maar dit is het publiekelijke niveau. En hier zit jouw moeder, want je overheid is je moeder namelijk. Dat is het eerste wat er is. De governance. De gouvernant. Dat is vrouwelijke energie. En die zit tegen je te liegen. En jij bent het kind van deze overheid? Oh ja joh. Nou, van mij mag je uitgebeend worden als jij de voeten gaat likken van de paus die dit soort teksten goedkeurt. Jongen, ik heb geen zin om jou in je reet te neuken. Oh, brug, bah. Wat zeg ik nou weer? Dat bedoelde ik niet zo. Ik ga met zoveel mensen om. En die zeggen gewoon alles. Ik ga met grove mensen om. Ja, okay. Maar je snapt toch wel wat ik bedoel, of niet? Ja, we maken hem gewoon af, hoor. Het staat ook in het Oude Testament. Het is met koning Saul. Dat is een heel mooi verhaal. Over het afmaken. Ik ben van mening dat het Nieuwe Testament, dat is mijn ding. Dat is echt mijn ding. En het Oude Testament, daar word ik altijd een beetje verdwaasd van of zo. Vind ik moeilijker. En daar staan echt hele mooie dingen in. Maar het is, ja, even wennen. Maar Saul, dat was een koning, was de eerste koning. En daar had helemaal geen koning mogen komen. Dat was al van tevoren gezegd. En die koning die had last van een volk. En toen had de profeet, en dat was Samuel. Als ik het me goed herinner. Ik heb helemaal geen zin om het te gaan controleren in de King James 1611. Is niet belangrijk. Het gaat om het verhaal. En Saul, de eerste koning van het volk Israëls, had last van een stelletje nomaden of barbaren. En hij vroeg dus toestemming aan de profeet die er toen was. Mag ik dat opruimen? En toen zei die profeet, Samuel was het toch, ik denk echt wel dat het Samuel was. En die profeet die zei tegen hem, ja dat mag wel. Maar dan wel tot en met de laatste kip. Afmaken. Je begint aan iets en je maakt het af. Nou, een message, wat moet ik hier nou mee? Ga er weg, man. Ga weg. Oké, doe ik het zo. Ja, wow, fuck. Ja, dat gaat wel goed. Terug. Leuk hoor, Macintosh. Nou, dan krijg je dus weer een herhaling van de vraag. In hoeverre en die staat hieronder ook, hè? In hoeverre hebben de diensten deze... Ja, ik kan het wel weer... Jullie snappen het. Het is gewoon een herhaling. Ze hadden gewoon... Er waren gewoon... Vraag C, er waren dus twee vragen. Vraag C en vraag D. That's it. Ze hadden gewoon vier vragen. Geef daar gewoon antwoord op.
Nou, de herhaling van een stukje van de vraag, want er waren inderdaad twee vragen. Er staat hier ook wel een, ja, er staat niks een vraagteken achter, dus dat is goed. Onze jongens hebben gezwegen. De reden dat zij zwegen was dat onze jongens voor het neerstorten geen informatie hadden. Nou, die jongens mogen van mij betreft naar huis. Allemaal. De hele AIVD en de hele MIVD en de hele GIVD. Het slaat helemaal neer. Concrete dreiging. De slotbeschouwing. We gaan hem afmaken namelijk. Hè? Ik heb net een Bijbel uitwisseling gedaan. Het was een informatieuitwisseling qua Bijbeltekst. Bijbelidee. Want ik ben niet, je hebt van die hele goede priesters momenteel, predikers moet ik zeggen, op het internet. Hè? En die kosten geen donder, dan kan je gewoon gratis kijken. En die weten gewoon al die nummers uit hun hoofd. Ik weet alleen maar Romeinen 12 vers 19 en Matthäus 7 en ja, Genesis een beetje. Ik weet niet eens waar... De 10 geboden nou precies staan. Ik weet wel dat wij mensen, of we nou Joden zijn of niet, maar wij zijn de mensen van het boek. Wij zijn de mensen van het woord. En wij gaan overleven. Wij gaan deze aarde beërven. Wij zijn de erfgenamen van deze aarde. Wij wonen niet op een planeet. Wij wonen op een aarde. Heel belangrijk. Denk er goed over na. En wij zijn de erfgenamen. Want wij spreken de waarheid. En jij die nu nog naar mij luistert, jij snapt dat. En jij snapt ook dat ik af en toe een vergissing maak. En dan ik heb ook uitzendingen weggegooid. Dat ze terug ging horen. En dan had ik het gewoon verkeerd gelezen. En dan zit ik te wauwelen. En die gooi ik gewoon weg. En ik heb ook meegemaakt dat ik dacht van nou weet je wat. We zetten het gewoon op het internet. Dan weet iedereen tenminste dat ik af en toe uit mijn nek lul. Dan weet je tenminste wat je aan me hebt. Want ik ben niet onfeilbaar. Noem mij niet jouw vader. Please. Noem niemand jouw vader. Niemand. Ook je biofa niet. Je biologische vader. Noem die niet je vader. Reserveer die term voor iets anders. De Joden, in het Joodse dogma, hebben ze dat ook heel sterk. Vind ik. Dat is gewoon persoonlijke mening. Niet dat het zo is, het is mijn mening. Zeven, slotbeschouwing. Dit slaat nergens op. Ik heb helemaal niks aan een slotbeschouwing. Ik heb al een conclusie gehad. Ja. Het enige wat ik wilde weten, wie heeft het gedaan? En het antwoord is, we weten helemaal niks. En voor zover we wel wat weten, kunnen we jullie niet vertellen wat we wel weten. Want dat is staatsgeheim. Ja. In de Bijbel wordt gesproken over een Armageddon.
Ik zit er echt op te wachten. En voordat het Armageddon kan komen, moet eerst de Antichrist komen. En mijn broeders en zusters in Christus, die weten dat de Antichrist al lang gekomen is. Die weten dat. En die... En nu jullie nog. Want als jullie niet beseffen dat de Antichrist er is, dan gaan we allemaal omlaag. Ja, het is... Hè, als jullie dat niet gaan beseffen, dan gaan we dus allemaal omlaag. Then we will all go down together. Dat is een mooi nummer van Billy Joel. Ik ga hem niet opzoeken, dan krijg ik copyright problemen. Maar zoek hem maar op. Het is echt een keuze. De antichrist, de komst van de antichrist, die moet beseft worden. En als jullie dat niet gaan beseffen en je gaat denken, nou Perry, je zit een beetje te zeuren over een paar typfoutjes in een overheidsdocument en lalalala, nou zeg, dat valt allemaal wel mee hoor. We neuken er wel 200 nieuwe Nederlanders bij. Ja, dan gaan we echt kapot. Het is tijd om op te staan. Het is tijd om hier protest tegen aan te tekenen. Het is tijd om je paintball gun uit het vet te halen. En je vriendjes te gaan vragen of ze ook nog een iPad hebben of een iPhone. En pak ze aan. Want dit mag niet. Dit mag niet van mijn vader. En werk mee. En je hoeft niet, je moet niet letterlijk van mij een paintball, dat moet je helemaal niet doen. Ik roep niet op tot geweld. Maar het zou wel moeten. En bedenk goed dat we dus op een tweesprong staan. Of zij, sorry, ik raakte de microfoon aan. Of zij gaan berouw tonen, dat mag. En een berouw is alles voorbij. Want Jezus is gestorven voor onze zonde aan het kruis. Dat is de afspraak. Dat is de consensus in het christendom. Als je berouw toont, je zegt sorry, dan is het over. Als je geen sorry zegt, ja wat dan? Ik lees hem even voor en dan sluit ik af. Ja? Is allemaal goed in beeld, hè? Ietsje groter nog? Nee, ietsje kleiner. Sorry. Iets omlaag, denk ik. Zo. Hoofdstuk 7. Slotbeschouwing. Dat is trouwens, het is... Want de samenvatting was niet nummer 1. Maar oké, dat mag, denk ik. Hoofdstuk 7. Slotbeschouwing. Dus dat betekent gewoon tot besluit. Hoofdstuk 7. Als allerlaatste. Dus nu moeten we echt ophouden met zeiken. Nu krijgen we alles te horen hoe het zit. Ik lees het voor. Ik vertaal het live. Want ik ga deze bagger niet voorlezen. Ik vertaal het. Het neerstorten. Even kijken. Er is heel veel gepraat, niet alleen door Nederlanders, over het neerstorten
van dat vliegtuig. Ze hadden het erover. Hoe kan dat eigenlijk? Dat staat hier. Over het neerstorten van het Nederland, van dat Maleisische vliegtuig wat opgestegen is van Schiphol. Dus er is een dat er een vliegtuig van Schiphol is opgestegen en vervolgens is neergestort, heeft mensen tot praten aangezet. En die mensen wilden dat dat voortaan veiligheid niet meer zou gebeuren. Oké, ja, dat begrijp ik, ja. Dat vond ik op 17 juli 2014, toen ik dus in de Ardennen zat met die homo en een van mijn beste vrienden. Vond ik dat toen al. Dat is mooi. En dit vinden zij dan dus op 2015. In dit licht vinden we, in dit licht, nee, dat kan niet. In dit licht is geen Nederlands. Dat is taalverfraaiing. We vinden het. Oh ja, precies, ja. Een nadeel was dat de AIVD en de MIVD twee verschillende instanties waren. Als we daar nu een derde instantie aan toevoegen, dan is dat beter. Ja, dan heb je drie instanties waar je BTW voor kan gaan betalen. Om dat zij kunnen gaan zeggen van, nou, deze informatie spelen we wel door, maar die andere informatie niet, hoor. Dus de oprichting daarvan, van die derde instantie. Maar er is toch al één instantie. Dat was toch de NCT. De TCI. Je had toch al zo'n instantie? De toezichthouder van de veiligheidsdiensten. En aan de uitwisseling van informatie met de Nederlandse luchtvaartmaatschappij. Nogmaals. Ze hadden dat aan Schiphol moeten doorgeven. En aan Eelde Airport. En Eindhoven Airport. En waar zitten ze nog meer? Rotterdam Airport. Van vluchtplannen controleren. Dat doen die luchtvaartmaatschappijen niet. Die willen gewoon weten hoe ze moeten vliegen. Als jij met je auto gaat rijden, stel je wordt taxichauffeur, maar je gaat met je auto rijden, dan zie je op de snelweg van die borden en die zeggen 70 km per uur. En dan weet jij, je moet eventjes gas terugnemen. Dat wil je toch als taxichauffeur. Nou, als vliegtuigchauffeur wil je hetzelfde. Je wil gewoon weten waar het veilig is. Meer niet. En dat moet gebeuren door een soort autoriteit. Een gouvernant. Die gewoon zegt, daar wel en daar niet. Meer niet. En de Nederlandse luchtvaartmaatschappijen, die ga je niet informatie verschaffen. Dat doe je aan Schiphol. Dat doe je aan de verkeersleiding. Want het was een Maleisische luchtvaartmaatschappij. We vinden. Wat staat hier? We vinden dat onze jongens verschillende talen spreken. Dat staat hier, hè? In hoeverre zij de terminologie van de dreigingsfactoren die zij hanteren
op elkaar af kunnen stemmen. Dus het is kennelijk niet zo. Oh. Dus het feit dat er zo'n vliegtuig wat opgestegen is van Schiphol. En het ging fout. En de allerlaatste is de slotbeschouwing dus, hè. Van, ja, de AVD en de MVD. Die V mag hier dus weg, hè. Dat is gewoon de MID, want ze zijn niet van de veiligheid. Dat heb ik net gezegd, hè. Maar de AVD en de midden, die praten een verschillende taal. Oh. Oh, is leuk. Nog een reden om die twee instanties samen te voegen. En wat ik voorstel, de AIVD en de MIVD, die voegen we samen. En ik word staffunctionaris, maar dan op het hoogste niveau. Ik wil daar niks mee te maken hebben. Maar ik ga die jongens eventjes leren, en meisjes natuurlijk, hoe ze Nederlands moeten schrijven. En wat logica is. En dat als er dus landgenoten van jou, die liggen, de lijken daarvan liggen in de Oekraïne, dan ga je niet bagger produceren, terwijl je zit te dineren in Baren. Op mijn kosten onder meer. Dat gaat gewoon even niet. Dat kan je wel gaan doen. En je hebt het ook gedaan. Deze mensen hebben dat gedaan. En die declaratiebonnetjes van al die diners en al die borreltjes en al die terrasbezoekjes. En al, ja, leuk man. En al die vaste vergoedingen per maand. En dan produceer je dit. Nou, ik dacht dat we dan jou terug mogen hebben. Of je gaat eraf. En als je een vrouw bent, daar weten we ook wel wat mee te doen, hè? Maar het gaat er gewoon af. Dit kan niet. Dit is echt absoluut onacceptabel. Als je dit accepteert, dan kan je net zo goed morgen. Ik woon vlakbij de Rijn. Hè? Maar kom dan morgen naar mij toe. Dan spring je gewoon van de Rijn af, van die brug, ja? En gewoon. Head first. Bovenop een Rijnaak. Doe dat. Dan ben je van het probleem af, namelijk. Dat ze het huis van mijn vader bezoldigen. En gewoon over ons heen pissen. En ons helemaal niks vinden. Nou. Dit was 32 van 38. We zijn er bijna klaar, hoor. Niet denken dat ik een probleem ga veroorzaken, ben jij gek. Leer mij die vrijmetselaars kennen. Ik ben niet bang voor niemand niet. Begrippenlijst. Ja, dit gaan we dus echt niet doornemen. Dit gaan we gewoon niet doen. Maar even voor de lol. Aanwijzingsbesluit buitenland. Ja, blablabla. Accountmanager. Accountmanager van sorry, ik moet even lachen. Dat is echt de accountmanager AIVD. De AIVD heeft accounts. Squeeze me. Accounts, dat zijn klanten. Een accountmanager, dat is de manager van de klanten van de AIVD. Oh, de AIVD heeft klanten. Nou, dan heb ik nog een beter idee. Als de AIVD een accountmanager kan betalen, dan hoeven wij de AIVD niet meer te betalen. Want die hebben hun eigen klanten. Wat hebben ze een accountmanager voor? Ja, stop met alle geld aan de AIVD. Hou ermee op. Ze hebben gewoon klanten. En red het er dan mee. Accountmanager AIVD. Mag ik ook klant worden bij de AIVD? Oh, dat is best wel een goed idee. Dat zou ik eigenlijk wel willen.
Ik word klant bij de AIVD en dan krijg ik van Hully. Ja, Hully, dat is oud-Nederlands. Of Dietz. Krijg ik van Hully, van hen. Krijg ik gewoon maandelijks een update van de oorlogsgebieden. En daar betaal ik dan TIG voor. En die informatie die ga ik verstrekken aan Malaysia Airlines. Maar al die andere airlines. En dan vraag ik gewoon heel bescheiden om een kleine bijdrage. Van als je op de hoogte gehouden wil worden van waar er dan bukraketten staan. Of vergelijkbare SA-11's. Hè? Ja, als je dat wil weten, dan moet je een klein beetje aan mij betalen. Maar het is hooguit. Wat zou dat zijn, man? €50 in een maand of zo? Antitankwapens. Ja, dat is niet echt. Dat lijkt me niet echt belangrijk in dit kader. Want, antitank. Nee, de MH17, dat was geen tank. Wel voor het begrippenkader. De begrippenlijst. We zijn nog op 33. Oh man. En dan 34, we krijgen hier allemaal buk-systeem. Ja, kijk, bukken, dat doe je dus. Daar gaan we het niet over hebben. En heb je ook nog burgerluchtvaartsector. Wat betekent dat? Wat is capaciteit? En dan krijg je dag en som. Oh, wat heerlijk. Ik wil bijna erin zien, hè. Ik wil gewoon. Het is nu. Het is bijna 3:30. Maar. Dan ga ik 2 uur slapen. En dan gaan we beginnen. Dreigingsanalyse. Dreigingsfactoren. Inlichtingendienst. Inlichtingendienst. Een dienst die onderzoek doet naar andere landen. Andere landen? Oké. Om. Potentiële tussen haakjes. Waarom staat daar potentiële tussen haakjes? Maar had je weg kunnen laten. Voor de eigen nationale veiligheid te onderkennen. Oké. Ja, weten we dat ook weer. Dan gaan we lekker doorrouzen. De 35 staat hier nog. Oh, manpads. Oh, dat was het. Manpads. Lucht. Oh, wat is lucht? Is toch echt geweldig? Wat is luchtruim? Nou, dat is de ruimte boven het aardoppervlak. Kijk maar mensen, kom. Je moet niet zo zeuren. Er zijn maar 200 Nederlanders die dood zijn. Oké, wat is een Nederlandse luchtvaartmaatschappij? Nou, dat is bijvoorbeeld. Oh, dat is die andere, ja. Arken. Er was er nog één, maar die is failliet gegaan. Ik denk dat er nog maar 2 zijn. Dus, ja, we willen wel weten wat een Nederlandse luchtvaartmaatschappij is. Kijk, het kost een patiënten mensen, maar dan heb je ook wat. En nu weten jullie wat een Nederlandse luchtvaartmaatschappij is. Hey. Air France niet. Ofwel. Politieke inlichting. Rijkste mijn risicoanalyse. SA-11. Oh, dan snap ik het. Dat is de NAVO-benaming voor het Russische platform BPVS. Daar hebben we het uitgebreid over gehad. NOTAM. Die heb ik opgezocht. Potentie. Potentie. De potentie. Je hebt ook potentiële energie. En heb ik dan een
in het kader van het onderzoek naar het neerhalen van een vliegtuig, het neerstorten van een vliegtuig met 200 Nederlanders erin, wordt er een rapport opgesteld, ruim een half jaar na dato. En dan wordt mij uitgelegd wat potentie betekent. Ja, kom op. Ik ben er nog niet. Kijk, ik heb bij de Jezuïeten gezeten. Maar dat was bewust. Ik wilde gewoon weten waar die lui het over hadden. En dan ging ik bewust naar die Jezuïeten toe. En dan kreeg ik allemaal begripsnormen en dat soort dingen. En dat was voor een deel ontzettend grappig. Ik heb er echt een hele leuke tijd gehad. Maar dat was mijn eigen vrije keuze. Maar dit is mijn vrije keuze niet. Ik heb helemaal geen zin dat er 200 van mijn landgenoten en dan krijg ik een uitleg over het begrip potentie. Bah! Risicoanalyse. En daar staat. Kijk hoor. Waar staat dat ding? Weerstandsvermogen. Bah! Dit zijn toch helemaal geen Nederlandse. Wat is risicoanalyse? De vraag was gewoon: hadden we kunnen weten dat je daar beter niet met een vliegtuig overheen kon vliegen? Dat is de vraag. Konden wij dat weten? That's it. Weerstandsvermogen. F you my a-hole. Unit hoofd AIVD. Wat is dit nou weer? Ja, dat wil ik ook graag weten. Ja, de AIVD, dat was die ene tak, weet je wel. Die niks wist. Unithoofd AIVD, functionaris binnen de AIVD die hiërarchisch als volgt is ingebed in de organisatie. Hoofd, directeur en dan in schuinschrift unithoofd, teamhoofd. Dit is een puzzel voor jullie. Ik heb een hele mooie puzzel, maar wat mis je hier? Er zijn hier drie termen. Hoofd in plain, dat is gewoon rechtschrift. Directeur is ook plain, rechtschrift. Unithoofd, schuinschrift. Teamhoofd. Gaan we even tellen. Dus 1, 2, 3, 4. Welke mis je hier? Ik zou het ook niet weten hoor. Want ik zal wel weten wat ik graag zou zien. Wat mijn hartewens is. Hartewens is. Gewoon onthoofd. Dat zou ik zeggen. Die hele AIVD, die mag van mij naar huis. Daar heb je helemaal niks aan. Dat hebben ze gewoon prima bewezen met dit document. En dan kan je gewoon lopen lullen over artikel 6, lid 2, sub E, AIVD en artikel 7. Dat is allemaal leuk. En de wet op de inlichting en veiligheid. Dit is weer een foute afkorting. Bah. Bah, wat een poep is dit. En je kan gewoon denken van, ja, kom op, we maken het uit. Ik heb zoveel stront elke dag. Zelf poep ik ook. Maar ik vind het ergerlijk. Oh, wacht eventjes. Hier komt een hele leuke vitale sector.
Dat is dus de, wat ik als. Ik ga nu niet even. Ik kijk nu met opzet niet naar de rechterkant. Maar vitale sector. Ik heb al gezegd. Misschien heeft koning Willem-Alexander wel gewoon een kippenhok. Ja, het zou kunnen. Dan had hij gewoon een hele leuke. Planning gemaakt. Van die kip die gaan we dan killen. En dan. Voor Maxima. Lijkt mij een vitale sector. Het kippenhok van koning Willem-Alexander. En natuurlijk ook het kippenhok wat hij in Griekenland heeft. Ja, daar, ja, kijk, zo'n jongen. Kijk, ik woon alleen maar op de Rodeburgstraat 3-3 hier in Arnhem, bij de bushalte. Ik vind me zo. Ik heb maar één woning. Nou, één woning, één kamer. Ik heb een vriend en die heeft echt. Nou, ik heb vrienden, die hebben nog een stuk minder dan ik. Mij maakt het ook niet zoveel uit. Ik ben al lang blij dat ik de schoonheid van deze aarde mag aanschouwen. Ik vind dat mooi. Ja. Ik hou van het leven. En ook van Cointreau. Nou, wel. We willen natuurlijk weten. Vehicle-borne luchtafweersysteem. Wat is dat? Dat is namelijk geen Nederlands. Luchtafweergeschut. Op wielen. Oké. Dat betekent dat het zo wel kan gaan om luchtafweergeschut dat vliegtuigen op een hoogte van 7,5 kilometer en daarboven. Ja. Nu mogen jullie zeggen. Kan dan een vehicle-borne luchtafweersysteem iets raken wat op 5 kilometer hoogte langs komt denderen? Ja of nee? Ik geef jullie 10 seconden. Ja, nu staat hier dat boven de 7,5 kilometer, daar begint dus volgens. Onder de 7,5 kilometer. Heb je geen schijn van kans met een ding wat mobiel is? Dat is helemaal niet waar. Dat is gewoon te leugen. En daarboven kan treffen. Oh ja. En hoe hoog dan? En zo liggen we lekker door. Wat nou precies? De term is generiek. Dat betekent dat het zowel kan gaan om luchtafweergeschut dat vliegtuigen op een hoogte van 7,5 kilometer en daarboven kan treffen als Oké. Een vehicle-borne luchtafweersysteem is niet in essentie in staat om boven de 7,5 kilometer te kunnen knallen. Oké. Dan weten we ook wat een vehicle-borne luchtafweersysteem is. Nou, die kunnen in principe wel ja, boven de 7,5 kilometer, maar ook eronder hoor. Je hebt er ook die. Dat die hoogtes niet haalt. Ja, welke hoogtes? 7,5 kilometer en tot en met 8,5 kilometer. Welke hoogtes? Nou krijgen we de uitleg van het begrip vitale sector. Producten of diensten die, als zij uitvallen, maatschappelijke ontwrichting kunnen veroorzaken.
De minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties stelt een lijst van deze producten en diensten op. Hoe vaak wordt dat jaarlijks bijgewerkt? Vroeger hadden we hier een klompenmakerij-business. En dat is, dat is niet meer een vitale sector. Het merendeel van de vitale sectoren is in handen van private bedrijven. De Mainport Schiphol wordt aangemerkt als vitale dienst onder de vitale sector transport. Nee, absoluut niet. Ik ben daar gearresteerd door de marechaussee, man. En op Schiphol gaan ze niet eens vertellen aan een piloot van, nou, dat vliegplan kan je beter niet doen, jongen. Op Schiphol hebben ze die ondergoed underwear bomber. Ja, het was in 2000. Wanneer was dat? Maar eventjes daarna ben ik gearresteerd op Schiphol. Maar die man met die explosieven in zijn onderbroek, daar, die hebben ze nooit gearresteerd. En Schiphol is goed, jongen. Echt, ja. Naar Schiphol moet je gaan. Een vitale dienst onder de vitale sectors transport. Ja. De beveiliging van Schiphol, daar gaat het toch niet om. Ja. Heel erg. Nou, ontzettend lief dat jullie naar dit geklets van mij hebben geluisterd. En ik ben nu echt op pagina. Ja, ik zal het eventjes inzoomen. Ik heb maf. 38. Van 38. Ook weer afgewerkt. Nou, voor jullie wil ik alleen maar zeggen, het feit dat je dit hebt uitgeluisterd en dat je die vrolijke waarheid, vrolijke wetenschap op je in hebt kunnen laten werken, dat stelt mij gerust. Want ik kan dit niet in mijn eentje doen. Als je me daartoe dwingt, dan ga ik dus echt op zoek naar een... dan ga ik wat doen. En dat loopt per definitie slecht af. En dan ga ik de rode dood. Snap je? En jullie moeten in actie komen. Want jullie zijn jonger dan ik. En je hoeft dit absoluut niet te pikken. En dan krijg je maar ruzie met iemand. En je grootmoeder wordt helemaal... Een overheid die liegt. Nou, daar kan ik me niks bij voorstellen. Nee, inderdaad. Dat is een heel slecht bericht. Een overheid die liegt. Kloten. En je kan niet denken van... laat me gaan. Laat die mensen lekker liegen. Daar houden ze van. Daar worden ze blij van. En laat ze lekker liegen. En dan worden ze vanzelf vrolijk. Nou, die vlieger gaat niet op. Geloof me maar. Of betwist me maar. Mag je ook doen. Dat vind ik helemaal niet erg. Nou, ontzettend lief dat jullie naar mij geluisterd hebben. En op zijn Duits. En ik eet nu een pretzel. En dat is Joods voedsel. Maar ik vind het gewoon wel lekker. Ja. Ik heb ook een hele grote neus. Zo. Maar in alle liefde zeg ik tegen jullie op zijn Duits. Tjus. Dag liefjes.